Op 20 april 2020 stond Limburg in brand. Op de Mijnweg begon een natuurramp die dagenlang duurde. Zo'n 300 voetbalvelden, bos en heide gingen in vlammen op. Hoe is het nu met de veerkracht van de natuur? Hoeveel schade heeft het vuur aangericht? En wat zijn de lessen voor de toekomst? Vlammen eraf, Kes. Het is 20 april, 1 minuut over 1, wanneer vanaf deze locatie een melding binnenkomt van een natuurbrand aan de Mijnweg. 2 fietsers komen vanaf de Duitse kant richting naar beneden fietsen. En die treffen eigenlijk in dit gebied een natuurbrand aan van ongeveer 10 vierkante meter. Daarop wordt de brandweer gealarmeerd. En die zijn eigenlijk met net iets meer dan een kwartier zijn ze hier te plaatsen. Het is al weken kurkdroog. De zon schijnt onophoudelijk en er staat een strakke oostenwind. Met 1 lucifer of een weggegooide sigaretpeuk kan een verwoestende natuurbrand ontstaan. Rond 1 uur in de middag wordt alarm geslagen. 5,5 uur later volgt het sein brandmeester. Het lijkt erop dat het vuur is bedwongen, maar even later gaat het opnieuw mis. De brand is vervolgens hier rechts achter mij weer opgeleid. Hier tot aan de weg gebrand. Dit paadje, dit fietspad of zandweg, is die overgeslagen. En is eigenlijk toen in deze richting is die weer verder uitgebreid. Om inderdaad hier een nieuwe run te maken in de richting van Herkenbos. Daar baal je gewoon van, want je wilt niet 2 keer terug naar dezelfde brand, zeg maar. En dit was eigenlijk de 3e keer ontstaan van de brand, maar, zeg maar 2 keer dat je denkt dat je hem onder controle hebt en hij laat dan weer op, dan baal je ontzettend. Het vuur ontstaat ter hoogte van het Elfermeer, ver weg van de bewoonde wereld. En verspreidt zich razendsnel richting Herkenbos. 4 kilometer verderop wordt de Vlammenzee bedwongen in de buurt van Manege Venhof. Bij de stoplijn die Defensie in allerhaast heeft aangelegd. Het enige wat ik kan zeggen is dat de omstandigheden van die dag dusdanig extreem waren. Met zo'n hele lage luchtvochtigheid, zo'n harde windsnelheid. Dat de brand hier gewoon echt extreem snel is uitgebreid. Omstandigheden die we in Nederland helemaal niet zoveel gewend zijn. Dit was echt een dit waren extreme omstandigheden voor een brand om zich uit te breiden. Na uitgebreid onderzoek is de brand van de Vlammenzee nooit achterhaald. Opvallend is wel dat het vuur maar op enkele meters vanaf de harde weg ontstond. Dat sluit dus brandstichting niet uit. Voor André Bekkers uit Herkenbos zijn het dagen om nooit te vergeten. Hij is bijna 70 jaar geleden geboren op de Mijnweg. In dit houten huis dat er nog staat. Ik heb mijn hele leven hier verbracht. Ik weet wie zo'n spreken, iedere boom en iedere strook weet ik te staan. En de bus vergroeit met het gebied en dan gaat het echt heel erg in het hart, dat kan ik u vertellen. Je kost wel buiken? Ja, op een gegeven moment als het thuis denkt van ja, wat gaat nu allemaal gebeuren. Alle lof ook voor de brandweermannen en vrouwen als ze dat zaagt, die liepen voordig met die slang en ik verslepte dan die slang bij, want dat is heel zwaar dat ding door de bos te krijgen. Toen was het water op, kwam er bijna niks meer goed en er viel er op de grond, de brandweerman en dan lag er tegen in de boom. Helemaal uitgeput. Die hebben eigenlijk alles gegeven, die jongens, alle lof. Van alle kanten bedreigt het vuur zijn geboortegrond, maar op enkele tientallen meters van het houten huis wordt het gevaar bedwongen. Dat gebeurt met behulp van vuurzwepen die al jarenlang ongebruikt in het houten huis liggen. Die zijn hier heel goed van pas gekomen, vooral tussen die bomen waar die brandweer dan met die slangen tussendoor moest, met die brandslangen. Dat is er dan? Dit is de vuurzweep. En dat heb je gebruikt? Die kent inderdaad het vuur eigenlijk met doven. Dat heeft meer zin dan als ze met de voeten is te trappen. Ik heb zeker herinneringen als kind natuurlijk. Mijn moeder vertelde altijd anderen, wie is toen klein was, toen ze boksboet en had toen al een adder in de box, een slang.
En misschien dat de kleinkinderen van die slang zich nu nog hebben moeten vluchten voor het vuur hier. Maar toen had ik al een slang bij mij in de kinderbox. Ook voor manege Vennhof in Herkenbosch zijn het hectische tijden. Tot 2 keer toe worden alle paarden geëvacueerd omdat het vuur angstvallig dichtbij komt. De eerste ploeg van 30 Paarden, dat was vrij rustig, omdat we zelfs gezegd hebben, doe maar een paar paarden weg. De tweede ploeg, der was niet meer zo rustig. Dat was volgens mij zo'n 12, 1 uur 's nachts en dan moest alles heel snel gaan en het was paniek. En ja, opeens kwam achter ons echt zo'n lucht aan, zo'n rode lucht en heel veel rook. En ja, dat was niet meer zo, dat was toch een heftige situatie. Wie de brand in het begin was, heb ik gezegd, ja, laat maar gaan, dat brandt niet naar oost toe. Want de wind sting niet gunstig voor naar oost toe. Maar wie de wind zich 's avonds gedraaid heeft, dat was een probleem. De wind sting recht op ons hoofd, recht op ons af. En dus ook een grote pluim, ja, dat was zo verschrikkelijk. Dan merk ze pas hoeveel angst ze hebben van, boah, dat gaat snel. En de tweede keer had je meer paniek, meer angst? De tweede keer hadden we toch wat meer paniek. Maar later nog stingen hier 7 brandweerwagens. Later nog hebben ze de corridor gemaakt. Ja, eigenlijk kon het niet veel gebeuren. De natuurramp grijpt verder om zich heen. Het lukte in totaal 2500 brandweermannen niet om het vuur onder controle te krijgen. En dus wordt er bij de manege en langs de oude spoorlijn van de IJzeren Rijn een stoplijn gemaakt. Die moet de oprukkende Vlammenzee tegenhouden. Tanks van Defensie gaan midden in de nacht aan de slag. Voor de brandweer zijn het spannende dagen. Als het verwoestende vuur de stoplijn bij de manege passeert, kan het oprukken naar Herkenbosch. En dan is de schade niet te overzien. De brand kwam van die kant. Als je hier ook kijkt, de brand heeft tot hier aan de IJzeren Rijn, zeg maar, heeft hij gewoed. Wij waren bang dat hij door dit bos, zeg maar, zo richting Herkenbosch ging. Dus we hebben van hieruit ook Defensie de opdracht gegeven om hier die corridor te maken. 40 meter breed en 250 meter lang. Ja, en normale vredessituatie, zoals we dat dan noemen, om zo'n boom te kappen, ja, dan ben je gewoon een tijd bezig om vergunningen te krijgen. Maar hier hebben we gewoon moeten besluiten om hier die corridor te maken. En hebben we hier ja, door Defensie en een paar Leopard tanks deze corridor in 1 nacht tijd gerealiseerd. Heel apart eigenlijk om te zien, want je ziet de vliegtuigen overvliegen, je ziet in de verre het leger voorbij komen, de Duitse gasten, van alles wat. Dus het is wel heel erg mooi om mee te maken. Het was bijna een soort oorlogssituatie. Qua geluid zeer zeker, ja. Wat ik zei, hè, die vliegtuigen wat de hele tijd overvliegen, overal hoor je blussingen, mensen in een bosgebied waar je ze niet ziet. Ja, het is heel apart. De situatie dreigt uit de hand te lopen. Houdt de stoplijn het wel? En hoe lang kun je de inwoners blootstellen aan schadelijke stoffen? Zojuist heb ik besloten om naar aanleiding van de brand op de Mijnweg over te gaan tot gefaseerde evacuatie van Herkenbosch. Aanleiding voor deze maatregel is de aanhoudende rook en de verwachting dat deze gedurende de nacht niet minder wordt. Het gaat om een voorzorgsmaatregel om risico's voor de volksgezondheid te vermijden. De rook bevat een hoge concentratie koolmonoxide. Nou, we hebben een telefoontje gekregen van mijn ouders. Wij lagen te slapen en we hebben hadden zelf niks meegekregen. Leuk is anders, maar we gaan inpakken. Nou ben ik even cru wakker geschud. Waar woon je naartoe? Waar woont u? Ik woon hier recht tegenover. Ik had gehoopt goed nieuws te kunnen brengen, maar ik heb helaas slecht nieuws. De mensen kunnen vandaag niet terug naar hun eigen huis. En waarom dan niet? Omdat de concentratie koolmonoxide, ook al zie je dat niet altijd gelijk in de lucht, toch nog te hoog is. En op advies van de experts heb ik niet anders kunnen besluiten dan de evacuatie te verlengen. En dus de terugkeer nog niet in gang te zetten. En pas morgen rond het middaguur kunnen wij
iets naders daarover zeggen, maar zekerheid hebben we niet. Pas na een verblijf van 2 nachten elders kunnen de mensen weer terug naar hun eigen woning. Het zijn brandmeester wordt gegeven ruim 3 etmalen na het ontstaan van de verwoestende bosbrand. De plaatselijke boswachter heeft zo'n ramp nog nooit meegemaakt. Nee, dit is al heel groot. Ongeveer denk 170, 180 hectare naar heideterrein. Het typische mijnweglandschap, heide met die solitaire eiken erop. Ja, dat is hier nu verbrand. En dat zegt ook al iets over de schade voor de natuur, voor de broedvogels, voor de reptielen die hier leven. Ja, dat kan niet zomaar eventjes vanuit de omgeving weer aangevuld worden dan. Ik wist natuurlijk al dat het flink was. Gisteren nacht 3 uur heb ik het hier voor het laatst nog gezien. Dus ik was vooral heel erg benieuwd uiteindelijk om het overdag te zien, die omvang te zien. En dat is toch al behoorlijk fors, hè? Ja. Maar gelukkig zie je dan hier bepaalde stukken van het gebied zijn dan niet verbrand. En dat zijn dan weer de belangrijke bronlocaties voor dieren om hier wel te kunnen overleven. En als de natuur op de andere plek weer hersteld is, dat vanuit hier de dieren weer de andere stukken kunnen bevolken. Het vuur wordt uiteindelijk bedwongen op een steenworp afstand van Reewoude, een woonwijk van Herkenbos. De bewoners zijn opgelucht en trakteren de brandweer op Limburgse vlaai. Ja, dat is een leuke verrassing. Ik hoor dat de mensen heel blij zijn dat we in ieder geval de brand hier hebben kunnen stoppen. Voor het gebied, zeker voor Reewoude. Maar ja, wij zijn ook blij dat we hem hier tegen hebben kunnen houden. Dus wat dat betreft allemaal blij en het is een leuke verrassing. Hadden we niet verwacht. We dachten, wat komt eraan? Het is echt een leuke verrassing, ja. Je bent dan warm, bezweet, moe. Je bent toch wel behoorlijk aan het ploeteren geweest de hele dag. Helemaal zwart van boven tot onder. En je rijdt dan hier het pad af en je ziet al de spandoeken hangen van hartstikke bedankt. En dan komen ze de dag daarna op de kazerne nog wat lekkers brengen of tekeningen van de kinderen uit de buurt. Ja, dat is gewoon super gaaf. Dat zijn echt de dingen die je doet het niet voor de dankbaarheid achteraf, maar dat zijn wel hele mooie momenten dat je denkt van, ja, daar doe ik het toch echt wel voor. Wat mij wel heeft geraakt is de enorme betrokkenheid van de omwonenden hier in Herkenbos bijvoorbeeld. We zien kinderen die tekeningen maken, mensen komen vlei brengen. Dat doet ons wel wat, ja. Enkele dagen later maakt de boswachter een voorlopige balans op. Hoe groot is de schade aan de natuur? En waar zijn de grootste klappen gevallen? Die vogels die kunnen wegvliegen, dat doen ze ook wel waarschijnlijk. Alleen de broedsels die er zijn, de nestlocaties, die zijn verloren. En ook de komende maanden zijn voor de vogels dit soort terreinen ook totaal ongeschikt. Hè? Want het is gewoon een kale zwarte vlakte. Reptielen, denk aan zandhagedis, gladde slang, hazelworm. Adders, als die eenmaal in zo'n vuurhaard terechtkomen, dan hebben die eigenlijk geen overlevingskans. Even kijken. Nee, dit is ook allemaal brem. Oh, daar staat een plukskei. Wat zijn we daar? Hier doen ze toch weer een beetje hei terugkomen. Het is het eerste begin, zo ze kunnen zeggen. Het is gewoon heel minimaal, hè? Het is minimaal, maar links en rechts vind je een heel klein plukje, waar ze toch juist dat die aaien verbrande struikjes weer uitspringen. Bioloog Ton Lenders doet al tientallen jaren onderzoek in het mijnweggebied, vooral als het gaat om de adder. Deze gifslang is beschermd en er leveren er nog maar een paar honderd van. Volgens hem heeft het vuur weinig effect gehad op de populatie. Tijdens een inventarisatie hartjezomer wordt niks gevonden. Ja, het is te veel zon, laat ik het zo maar zeggen. Kijk, op het moment dat die zon doorkomt 's morgens, dan hebben ze eigenlijk maar een kwartier nodig om op te warmen. En daarna dan gaan ze weer op jacht eigenlijk. En dan kroepen ze onder de vegetatie door, zijn ze op zoek naar muis met name. Ik loop hier al langer met natuurlijk en ik heb wel meer dagen gehad dat ze niks vindt. Dus nee, dat is geen reden om bij de pakken neer te gaan zitten. Ze zijn er wel, maar je ziet ze niet.
Ja, ik denk dat het zo is. Ik vermoed dat de brand dus weinig effect heeft gehad op de populatie en dat de gooiengebieden dat ze daar nog wel zitten. De natuur toont veerkracht. Grassen en varen schieten weer uit. En voor de inwoners van Herkenbos keert de rust langzaam terug. Ja, dat heeft heel veel impact gehad op de lui in het dorp en de samenhorigheid van het dorp op een gegeven moment. Wie geholpen zijn door brandweer en alle instanties, dat is toch, dat hakt erin. Grote dankbaarheid? Grote dankbaarheid, uiteraard. En grote saamhorigheid? Grote saamhorigheid. De lui hebben het er nu nog over? De lui wordt over gekald, ja, uiteraard. Eerst hebben we de aardbeving gehad, over de grote brand gehad. Dus van die momenten in de geschiedenis die ze zich toch blijven herinneren. Ook bij de manege lijkt alles weer als vanouds. De paarden zijn weer terug. En de manegehouder rekent erop dat de inderhaast aangelegde stoplijn blijft bestaan. Ik hoop dat er behaaien blijft en ook onderhouden. Dat is meestal het probleem. Het aanleggen dat is geen probleem, maar het onderhouden van zo'n gat, dat wordt vaker een probleem. En als je hier kijkt, tussen de takten verbrand is, en dan kan ze zien wie dichtbij het is geweest dat de helikopter nog heeft kunnen blussen. Dat het echt niet langer had moeten duren. Intussen wordt op de Mijnweg de schade aan de natuur geïnventariseerd. Welke bomen redden het en welke zijn ten dode opgeschreven? Maar waarom moet hij weg? Want je kunt ook zeggen, laat de natuur zijn gang maar gaan. Ja, dat klopt. Het doel zeg maar, voor de gemeente Roerdalen, die wil toch op termijn ook weer een bos terug hebben. En dat betekent dat we moeite moeten doen om het bos ook terug te krijgen. Ik zal heel even laten zien wat hier het knelpunt is. Er staat heel weinig ondergroei hier. Struiken en bomen die zie je hier nauwelijks. Wat we hier zien is een dik pak naalden. Door de brand is natuurlijk een groot deel as geworden. Maar het knelpunt in dit deel van het bosgebied is dat door dat dikke pak jonge boompjes en struiken nauwelijks vanzelf tot groei hier komen. Dus de reden dat wij deze bomen nu hier vellen is om ook weer licht op de grond te krijgen. En dat we de grond ook open gaan maken, zodat er jonge bomen kunnen komen. Een half jaar na de brand komen de onderzoekers met hun bevindingen. Een paar conclusies. Er zou te weinig bluswater zijn. De digitale landkaarten van het mijnweggebied waren nog niet beschikbaar. En ook de communicatie liet te wensen over. En dus zijn extra steunzenders nodig vanwege het slechte bereik in dit grensgebied. Over bluswater, dat was het probleem niet. Het was vooral de droogte en de wind die ons parten speelde. Kaartmateriaal hadden we in een project opgepakt en dat is inmiddels hebben we ook op de digitale voorzieningen die we hebben. Dus dat is inmiddels al verholpen. En de laatste die je noemde was de communicatie. Dat blijkt hier, ja, wisten we van tevoren, dat is een probleem, 3G, 4G. Maar daar is aandacht voor gevraagd en daar gaat naar gekeken worden. Inmiddels zijn enkele belangrijke knelpunten opgelost. Op 2 locaties zijn grote bluswatervoorzieningen aangelegd. En alle voertuigen van de brandweer beschikken nu over de digitale landkaarten van het gebied. Hierboven hebben we de mobiele dataterminal, zeg maar, waar alle informatie over een eventuele natuurbrand in staan. En hier kunnen we dadelijk alle brandweervoertuigen zien rijden, maar hier staan ook alle informatie die de brandweer nodig heeft, staat hierin. De brandcompartimenten, we zien de cirkels. Hier staat bijvoorbeeld een blauw puntje. Dat is een waterinnamepunt waar wij het water kunnen gaan halen.
De blustoestellen vliegen af en aan. Eerst gaat het nog om kleine helikopters die bluswater halen bij het Melijke Ven. Later worden zware Chinooks ingezet die maximaal 10.000 liter water kunnen meenemen per keer. Dat wordt gehaald bij de Olderplas in Roermond. Of nog dichterbij bij de Effelderwaldzee, net over de grens bij Vloderop. De grootschalige evacuatie van het dorp was achteraf gezien niet nodig geweest. Want de concentraties aan gevaarlijke stoffen in de lucht vielen erg mee, zo concluderen de onderzoekers. Maar het besluit van de burgemeester was wel te begrijpen. Op dat moment was de situatie bijzonder dreigend. We hadden hoge concentraties CO, dat waren verschillende waarden, maar de brand was ook nog niet onder controle. De stoplijn die er gemaakt was, daar had men twijfels over of de brand bij de stoplijn gehouden kon worden. De rook sloeg neer doordat de wind ging liggen. Het risico was op dat moment dat de brand richting de kern Herkenbos zou gaan. Hebben we besloten om toch tot evacuatie over te gaan. Eindelijk terug in eigen dorp? Ja, weer je vertrouwde omgeving. Hè? Ja, hoe voelt dat? Fijn. Ja. Veel spullen gemist. Je ligt in Bijproot, hè? Ja, we zijn eigenlijk in Bijproot. Ja, lang niet meer gezien? Nou ja, veel zijn niet weg geweest. Dus. Oh, geen niet? Nee. Ze waren ons vergeten. Zoals altijd geldt, voorkomen van een natuurbrand is beter dan het blussen ervan. En ook het eerder ontdekken van het vuur kan in de toekomst veel winst opleveren. Dus dat we eerder opmerken, er is hier brand, dus dat we tijd winnen om er te komen. Heb je satellietbeelden nodig bijvoorbeeld? Dat is een van de technieken waar we nu naar gaan kijken. Hoe kunnen we dat het beste doen? Satellietbeelden kunnen we gebruiken, camera's op afstand met een hoge resolutie. Zodat je sneller signaleert, er is hier een brand. Warmtemeters? Warmtemeters. Er zijn van allerlei technieken in ontwikkeling die we goed gaan bekijken, zodat we over 2 jaar de juiste maatregelen kunnen treffen. Vlak onder de schors, daar wordt de boom gevoed vanuit de wortels, gaat het vocht en de voedingsstoffen naar de boomkroon. En als die onderbroken wordt, die laag, ja, dan sterft de boom af. Dat is precies wat we hier zien. Je ziet hier dat er kevers zijn door de bast heen gedrongen. Overal zitten kleine gaatjes. Die eten achter de schors een laag weg, waardoor die sapstroom onderbroken wordt en dan sterft de boom. Bomen kunnen veel hebben. Normaal produceert zo'n grove den dan hars. En daar kunnen die beestjes niet tegen en dan komen ze er dus eigenlijk niet in. Maar door de aanhoudende droogte van de afgelopen jaren, in combinatie met die natuurbrand, is deze boom heel kwetsbaar geworden. En dan zie je dus dat het een optelsom van eigenlijk calamiteiten voor de boom is, waardoor die het loodje legt, helaas. Het is inmiddels winter geworden op de Mijnweg. De natuur staat stil en er ligt een dik pak sneeuw. Van de grote brand van april vorig jaar is bijna niks meer te zien. Ja, dat is een grote verschil kun je haast niet bedenken tussen deze situatie en tijdens de brand. Hè. De droogte, de warmte toen en nu de schrale koude. En de sneeuw op het dek, dat is natuurlijk wel heel erg goed voor het grondwater. Hè. Sneeuw is de meest effectieve manier van neerslag om het grondwater aan te vullen. Dus hier ben ik wel heel blij omdat het nu zo in het sneeuw is. Er zijn altijd bosbranden geweest in de Mijnweg, maar niet zo extreem als deze wel. In 1911 is een hele grote brand geweest. Er is schijnbaar de Mijnweg bijna ook helemaal afgebrand geweest. Maar het is toch een terugkerend fenomeen. De laatste jaren gelukkig niet meer. Ja, nu met dit excess wel. De natuur vertoont dus veerkracht en weet zich bovendien snel aan te passen. Dat blijkt wel uit het verhaal van de zeldzame blauwvleugelsprinkhaan. Nou, dit zoet op die brandvlakte in augustus, september, zoet hij door massaal. We hebben nog nooit zoveel blauwvleugelsprinkhanen gehad als na de brand. En ja, dat geeft ook aan dat ook zo'n brand weer kansen biedt voor sommige soorten. De veerkracht van de natuur is groot. Ja, de veerkracht is groot en het aanpassingsvermogen is groot. Want zo'n blauwvleugel, om dat voorbeeld maar aan te haaien, die zit normaal op open zand, heeft dan een hele lichte kleur. Maar het beest is in staat om in een brandvlakte die zwart is, binnen de kortste keren een zwarte kleur aan te nemen. En daardoor beschutten ze tegen allerlei predatoren.